Heeft iemand met diabetes weinig insuline producerende cellen of veel niet functionele insuline producerende cellen? Vandaag de dag kunnen wij geen antwoord geven op deze vraag zonder de alvleesklier daadwerkelijk uit de patiënt te verwijderen. Deze informatie is echter heel erg belangrijk voor de ontwikkeling en validatie van nieuwe behandelingsmethoden voor diabetes. In het Radboud UMC hebben wij een nieuwe scan ontwikkeld waarmee wij denken het antwoord op deze vraag te kunnen geven. De insuline producerende cellen in het lichaam zijn heel erg klein en deze kunnen met een normale scan niet zichtbaar gemaakt worden. Daarom hebben wij een stofje ontwikkeld die specifiek aan deze cellen bindt. Aan dat stofje hangt een label en wat gedetecteerd kan worden met een speciale camera. We hebben aangetoond in eerder onderzoek dat het gedetecteerde signaal een maat is voor het aantal insuline producerende cellen. Of deze techniek werkt in patiënten met diabetes is nog onbekend. En dit willen wij graag onderzoeken in het onderzoek dat wij hier nu mogen gaan doen. En dit willen wij gaan doen in patiënten met diabetes die een operatie moeten ondergaan aan de alvleesklier en waarbij een stukje van de alvleesklier wordt verwijderd. Voor de operatie gaan wij een stofje aan die patiënt toedienen en gaan wij een scan maken. Na de operatie zullen wij vervolgens een stukje alvleesklier krijgen en kunnen wij gaan onderzoeken waar het stofje zich in de alvleesklier bevindt. Of het inderdaad specifiek bindt aan die insuline producerende cellen. En kunnen wij gaan onderzoeken of het signaal dat we met de scan hebben opgepikt inderdaad een maat is voor het aantal insuline producerende cellen. Als deze techniek inderdaad werkt, kunnen wij antwoord geven op de vraag of wij slapende insuline producerende cellen moeten gaan wakker schudden. Of dat wij het summieren aantal insuline producerende cellen moeten aanzetten tot vermenigvuldiging. Dank u wel.